De voetballers van ONS staan op het 12e plak in de tweede divisie, maar 9 punten uit 8 duels. Van Amerikaan de noemen treien Scheveningen op bezitten in Snits. En die ploeg had al 17 punten. Een verslag van Frederik Wijma. Na 0-0 bij het Skoft pakken we de wedstrijd op in de tweede helte. De 49e minuut. Renko van Eken die rekt de binnenkant van de peel, maar de bal wol net in de goalroegelje. Pech voor ONS aan het begin van die tweede helte. Wat oebloed is de corner. En die corner die wordt wel gevaarlijk inkopt en daar is dan Curti González. Maar die kan de bal net onder de latten krijgen. De hoekskop dan van Scheveningen en een zwiere blessure aan de kant van ONS. Het is Rijn Weremus Bunning die het vol in zijn gelaat rekken wordt. Terug de nummer 9 van Scheveningen, Tim Peters. En dat betekent voor trainer Karrebelt dat hij wisselen moet. Zwiers concierre, Brutse noos, hij kan net verder. En dus kan Scheveningen terugzetten naar die situatie. En is daar op een nee Tim Peters. En nou lijkt de bal toch achter de lijnen te gaan. In alle gevallen wordt de goal goed kat. Doelpunt Scheveningen, Tim Peters in de 76e minuut. De wedstrijd liet het dan spelen. We zijn in de 88e minuut. En daar zien we Renzi Baradas die het vonnis veilt oer ONS. 0-2 in de 88e minuut. In de slotminuut dan toch nog een kans voor ONS. Mogelijk om de eer nog te redden. Het is Ale de Boer die de bal voorbrengt. Maar van dichtbij is het Renko van Eken die de bal net tussen de pijlen krijgt. Als allerlaatste dan nog de corner van Rozenburg. En daar komt weer een scrimmage uit de kobbel van Ale de Boer. Maar ook die wol er net in. En ONS verliest dus met 2-0 van Scheveningen.